Archimang, lukumang, archivrouw, lukuvrouw. Saran anyung sufu sarana seip sa den yu foro isi yu gadri I achtertuin. Wie speelt def mama sernang. So buso. Noord go met zuid, oost go met west. We bari odi en we karifko archi de pres partori. En mi stond janga mi one time brother brarot. Ja, maar zeggen we fos mi bijing dan een programma waf bar desma odi na trasi. Ala de diaspora, ala sanamang saitana trasi waf bar de wan odi en we accident voor harde sturu aan de banyi voor arki den tori. Omdat die waf tak over a financieel gedeelte, waf tak over ook toe op COVID to taki. We tak ook over overstroming voor atralaya zo no en ala de toer dat zo we tjade kong en we leggen uit sang u kan doen en sa op sa. Anders maar zeggen we. Ja, so. Lek fo sabi na sa sabay yo kromo da te waka starati. Da altijd te opoi futu puru dem. Luku pe puru yo futu. En de luku pe poti futu. De zeker dat je meki stap. En na sa regering die se worko. Want je verstand dat je centrale bank fuser na sobu so mama banif mama sernang. Isabi tok. Pe ala de money na de san dat go. Je verstand dat de ma paya ma IMF. Zit paya man. Isaba vorige regering 2016 toch. Bete kwam Jotelene toch. Voor 81 miljoen. Ja. Punt zoveel. Isabi toch. Dat ineens de man vindt dat de play moranga IMF. Maar dat zijn de dongen zijn dat dan? Mino sabi maar het was een oplichterstreek. Oké. Dus 81. De man probeer licht IMF op. 81,27 miljoen de mateki. Ja. Ja? Men begrijpt dat in zo'n wereldorganisatie no maar legt op. Nee, in Paibaga. Nana ika legt op. Mi ika legt op. Maar IMF no maar legt op. Nee toch. Want nou een busy body. I verstaan. En wie zou theo abif payen. Oké. Zo we de regering die kost dong. Dat de man los aan money dat af. Maar nog 10 miljoen. Nee, als die totale laatste pizza maar los af. Nog 10 miljoen de man pay. Zo. Want het totaal bedrag in het zo, dus dat de man klaar pay man. Oké. Dus als schandvlek dat die, regering puro en dat nou een verdienste van regering is. Ja, ja. Je begrijpt? Ja, want de centrale bank wil Londres ook. Zo. Dus de regering is zorgen dat die de man payen. En het is wat interessant toe. Zo zijn we. Isabator van kasreserve, die beetje wat dege densi zo in Sernang. Suma teki, suma no teki. Als is dat weer verdampt ook? Verdampt hij. Ja, het dat hij, dan je begrijpt dat hij de structuur die bem oor wakti die de tor dat hij. Ja. Nobe de be de uitgehold. Ja, ja. Je verstaat dus in wat man be kan go graaien. Lek van de man be graaien SPSB. Ja, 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 ja. Isabi toch dat de man bericht dat we go na kasreserve of de bani. En dan kan ze weer naar afvallen, ja? Na afvallen kabamon dat. Oké. En dan staan nou? No regering die zie. Bij laatste tranche. Oh. Dus de man clear. Dus de kasreserve de baga. Juist. Oké, dat nu begrijp. Dus de man pai. De man pai de bani. Dus de man zet de toranga de bani. A laatste one bij de 7,7 miljoen. Oké. Amerikaan dala het akito. Ja, no serde. Nee, mi denga serde toch. Nee. Daar mijn actie. No man kabatuba. Oké. Zo. Dus de verstand dat dus de commerciële bank, dus na afspraak die de man bij mij in mei 2020, dan nu de 20 in dat de man payen. Ja, ja. Is het geen prestatie? Natuurlijk, maar je ziet dat de man die sans doen dat bij Masra Gambo. En dan tak de mij teka sensi dat de mij go, is dat de mij tak je go bailar, je go dansi. Je go dansi. Ja, is dat ook beter constant in de tijd. Ja. Tigo dans dape toen. Ja. Tiga also sabe teki. Tego dansik ba. Dus te ma saka hype je. Dat tega also, dat is dong. I siribi tok. Ja. Je wat je siribi nu anga wan roos. Ja. I hei hype sigi. I sabi tok. Dat te wichi manteng. Te saka futu pota se abedi. Dat tata te dape foromi futu je fado wat ino mant napo. Dus eigenlijk Itaina se ina sere situatie itan. En dat no de moro. Nee, dus aan de regering die zie, ik denk travasi meneer, we go vooruit. Ja. We sparen, we potsana CC,
Verwacht die Mr. Hardtime, no? Mr. Hard Time. Ja, Maar oké. met beetje taki, no, een man fu abara sei, no ko blijf Mr. Hard Time, ko take money. Dus dat die? Dat no moest op sa. Nee. Nee. Dus je begrijpt. Dus dan, ator dat die sa de man seti. Ja. Dus de man set ala de san dat die. Dus de begrijp bra rut, at je man luku man na sa ba yo kromotak moro sa ne gebeur. Ja. Isabi toch. Maar voordeel sa de man abi, Ja. het vertrouwen is terug. Dus wie is regering want doen een beroep op centrale bank Ja. of op de commerciële bank, daar pas ik op. Er is vertrouwen Maar dat moet je hebben toch? dat er terugbetaald zal kunnen worden. Ja. Juist. Ja. Maar in timung sa de man de, Ja. want bepaalde man, leg uit dat de regering dit niet doen noti. De man is niet noti. Maar kan die kan leg afvallig uit dat hier no. Sa de man doen in een timung disi. In het team, Hai. nana sa bij je kromo, dus dat je begrijpt dat je, dus in feite, in het team sa de man doen, de man pay salaris uit eigen zak. Dus de man is goleni. Nee! Maar dat meer begrijp wat ze niet, want de vorige regering, Ja. begoleni. Kapay salaris. En de man is niet leni, maar de man pay. Nee, dan door prudent beleid. Dus dat is. Door prudent Oké, beleid. oké, Sobu oké. soto tak prudent beleid. Dat want taki de economie man, een minister Financiën, dan een man voor business en zo buitenlandse zaken, Ja. een president, een regering, een totaal. Ja. Dat de maat vinger altijd de tapa pols. E archa polslag, dat nee, jou jepi, jou seti. Bezuinig ja, zet die zo. We doen op feest. Ja. Heeft ze zien die na vier feest ook. Nee, Oké. en deurswendelaars nog dat toe. Oké. De man de op de minister Doro. Van toen. Ja. Hoe leg uit ze de man doen? Ja. Oh, de man Je kan make money, toch? Oh, ja, Nee, ja, de ja. man dat is nog de moro. Oké. Er wordt ook bezuinigd. Je verstaat dus dat ga je uitsparen, toch? Na lekva in een gezin, tego, ik met de notu in een gezin, dat je zet aan libitak, je die se gaan zien, die zo, dus zo. Je no. Isap fosi je telefoon, toch? Uno ben je voor met die aladi. Nee, dat mis je beter. Ate sondo ben je voor, toch? Je verstaat. Ja. toch? Dat thema de situatie, dan moet je even teruggaan, toch? Ja. De tak hier no de traditie, visie, boku. Ja. en zo, alhoewel de zijn dat diri maar een voorbeeld weet je. Dat zonde we je voor. Ja. Dus zo regeringen bespaarden, dus kan Oké, je oké. uitsparen. Ja, want natuurlijk, if van mij spaar, dan man kan doen bepaalde toren, want meer komen we, no? Ja. De man abouw, awat ratori, toch? Probleem dat je toch? Ja, awat Kan ratori. de, dus nodig wij kan een project dat je. Een project de eigen gaande, middelen. eigen middelen. Dus omdat de mij spaar. Dan een sponsor, mijn sponsor toe. Ja, natuurlijk, dat mij vertrouwen toch? En de man had atidjes erna. Ja, toch? Juist. Dus ze zijn eigen middelen. Ja. Dan man tak hier, wat er probleem dat komen we, no? Ja. Dan moet je een project dat je desma. Ja, Maar de man zijn nou, ja. zijn nou mij dan hebben. Nasser na may Oké. tanda pe. So, maya watawang. Want dan miyera president Koso, a koopkracht versterken. Ja, dat niet hier, toe. Dat niet Dus hier, hè? per 9 juni. Zij komen, dus jullie zouden doen, juni? Ja, Ai. dus baka 60 day, CB day, Ja. dat koopkrachtversterking komt. Dus Zo moet ik dat, leg dus, me uit. Samen begrepen, dus, dus in de eerste plaats, uno lena sensi. Nee, De man biedt hier, no, de lanti man, Ja. de man de Euroko, ja, dat de man look de man zien, omdat hier alles aan kon diri, toch? ja. De look de man zien als salaris. Apropos, want da a president Taki, Ja. August don takanga den vakbond man. Sobu de visman de worko man. Ja. En hij hoopt dat de man deze reflexer na man voor werken mee zorgen dat hij apoti volk na sasa ba yo kromo we wato de alamala so de jongwan ook toe Ja. je verstand dat hij de kashi a horizon. Je verstand dus a koopkracht versterken dat want dat kwam chisa no teni saka abara Ja. fika bij ons san moro. Juist. Voor lekta libi. Je verstaat. Ja, ja, mijn gravatori, want alibi contra. Dat tu sabi. Iyama actie toe. Taki iyama dat toen si voor money ne kon. A president Pichi, taki den kon man, dus Ja. de sabi man feng. Ja, ja. De adviseur aan de man de doa woroko. De man zet as aan zo dus danig.
Want nu centrale bank in Roma fiara. Ja? Atum si voor SRD die daar staat. Ja, dat moet begrijp, ja. Zo. Dus dan begrijpt dat de massa, maar hoe artisa president tak fator dat. Dat die. Vrijdag hebben we de regeringsraad gehad. En ik kan u zeggen, met die besparingen, men gaat boos worden, men gaat jaloers worden, men gaat kijken, ja, Petjana money. We gaan uiterlijk 9 juni die druk uit die samenleving weghalen. We gaan die financiële injectie geven. Maar hoe? U gaat het zien, rustig. U gaat klaar. Mensen gaan ook jaloers worden. Mensen gaan boos worden. Hoe pede zij pura money. Dat komt omdat Maar wij... de economen willen dat er juist niet te veel geld in die samenleving Ja, laat die economen. komt. Laat die economen zich bezig om met economische vraagstukken. Ik hou me bezig met vraagstukken in de samenleving die spelen. Maar de inflatie gaat dan nog Nee, hoger. nee, we doen het op een goede wijze. We doen het op een geplande wijze. We hebben de inzichten van die economen ook nodig. We doen op basis van een herstelplan dat beschreven is, dat een traject heeft, dat uitgevoerd moet worden. Maar als mijn samenleving in een armoede zit, dan gaat deze president optreden. En dat gaan we doen uiterlijk 9 juni. Ik heb met de vakbonden al afgestemd. Ik hoop dat ik overeenstemming kan bereiken. Ik hoop dat ik een sociaal akkoord kan bereiken. En we gaan het uitvoeren. Als de samenleving problemen heeft, moet de samenleving problemen oplossen. Doen we. Daarvoor zitten we als regering. Zo. Dat doe je en dan maar bribi, ina bribi no. Natuurlijk, de president leg uit dat. Ja. Maar nou contact ons aan zomaar toch? Nee. Maar leg uit, sa man kan doen. Dus ano los aan een borbori. No man, Na no ekte. man. Nee, no. Alla de sansa de man doen nou in Ja. een team. Na ekte, want als koro sa bouwen para. Ja. Dan ben je bouwen dan para toe toch? Mooi Je zo. ziet de zijn bij in contact. De beetje sorry. Ja toch, de man een project in het Chisan in Nikeri. Nikeri. Nou. Je Je begrijpt. kan go lukken toch? Ja. Dus ano. Ano tak na yere. No. Lek fa de man be leni elen money. Nee, Tak na nee. fa dol dat hij dat je yere. Maar disi kan shi. Dus dat is toch. Sin is geloven. Ja toch, je ziet wel een monetaire reserve die ook toe toch? Ja. 250 miljoen. Is dat zo aan takasan dat hij? Kasreserve dat pe. Toen de man be teken. Dat zorg goed dat ik kom baka. De standaard be verdampt, voorzie. Den ben daar. Daarom ik En be verdampt. Cedric be sin pa money there. Dat is toch? Is dat beter? Ja, En toch? naar referendum is go luku. Ja. Dat shipa money go. Dat zorg goed dat ik a poti. Ja. Ade, is dat beter. Maar pa money go nog bij te halen. Nee. De man is bezig. Ja. Maar je moet eerst sociale rust creëren. Dat is helemaal zo. Ja. Dat is dat team zit hier. De sociale rust, die kan go luku des aan dat Ja, fin ja. fini. Ja. Je verstaat. Maar voorlopig want toen mij barik ba. Ja. Dat is 100% maar gambo. Je ziet Is dat dat die toch? a regering die zie Alexa de mij je tijdens man de mij tegen ook dat straat. A regering doet niks. Dus uit dat programma die ze leg de man die het thema zijn die. Ja. Dat die go luku. Op alles je ziet ook. Want je ziet de regering tek abara. Dan a importdekking bij de niet heel. Ja. 0,0. Ja. Niente capito. Not noti. Not noti. Met tegen. Na me noti. Je verstaan. Dan no wat def IT wichik ba. Abe na tumu. Ja toch, dus je ziet dat de mij horen komen, hier is er gambo. Maar leg je uit in een Libië wat biji man toch? Ja, Ja, juist. bepaalde man, dat maar doen wat hoor, dat mij gastrati, dat mij miki bari lugu dat mij doe. Ja. Maar ja, bepaalde man, ama eta stil, Ja. maar hij go lugu van mij doe tori. Ama die miki bari juist. Ja. Ama na yes from mu dape. Yere amande Promo dape. archija. Ai. Amande meki barita duansan. Ana TV. Dat ook toe. Isap te na TV dore no chengoro no manya cheng. No. Afia strela cheng. Ja. E brenchen cheng. Ja, dat is go leg uit. Noti. Dus dat die. Je verstaan. Ja. Omdat a regering disi. Na leka tori sa de bijisma etaki. En wasan me te you. A regering disi. Ano 419 yara. Nee. Ino sap sa watak 419. Nee, kan niet leg dus maar uit. Nou, een wetsartikel in Nigeria. If je legt op. Ja, dat zei de me doen. Je schroto toch? Je schroto? Ja. Wie is je regeren, maar je schroto. Ja. Dus if you na san dati, dat is fire. Dus te waka Nigeria, de gawa ma de te amatak. Yere no. Yo, let me on money fee. Dat ama uluki. Ja. Ama dag no, mino leni, you na 419er. Ja, oplichter. Ja. Oh ja? Artikel 419. Oké. Ja, weet toch. Zo, dus dat je verstaan, Atori, Taki, de man is zeti. Dus no, want
internationaal, dat je import dekken moest de dreamen. Ja, ja. Dus we hebben in die wiri man cherete. Dat de man. En dan zijn er grote staag. Ja, ja. Hey, go. Ja, Safri. Safri. Maar ja, maar zeg, gambo. No, in een country, je wordt ook over COVID. Je wordt ook over COVID, Sani. Ja. Nou, je ziet dat je los presi de onder water. Ja. Ik Nee, maar voor zich go, iemand gebruikt het woord voor COVID. COVID, oké. Dan mi feni taki een barwan worko. Dat doe kan bari, zeker wel. A work of de buschauffeur. Ja, dat is. Van wakanga de maati. Want zo lees je, I just want of de mij ongehoorzaam. Nee, kijk, de man is er namang, zo. Ja. Dat was een nego, dan amang mekipje bari. Dat doe de eenzaamheid. Uiteraard. Maar, uno etaki, je moet roken mee ook toe voor als fino meki bari. Fino meki bari, je roken mee. Ja. Wat we zien, dat de buschauffeur de ontevreden, want we begrijpen, want if amano rei, amana money, dat we begrijpen ook toe. Dat true. Maar de regering legt uit dat hier COVID dat allemaal sabi. Ja. Op bepaalde manier sabi, maar sabi. Dus if nou een nationaal of internationaal probleem, die de all around, is sabi toch? Ja. Dat je hebt go werken mee voor zorgen dat je kondere, lek van de mij signaal signie sonora Panamarera, kondere nummer 1, Seranang, dat je zorgen dat je meki kondere nummer 1, die hebben strijd aan COVID, die is zorgen dat je COVID heeft. Want meer de chauffeur, trouwens de Nevermond. Ja, maar hier no, tego in een bus, en er geen takken aan volk, en je naar Suriname. Ja. Dan je hebt een bus, wat iemand rokosensi, maar je rokosensi altijd. Mino kotimo. Sumana as koutu in een bus. Hier no, in eerste plaats een bus, als chauffeur de verantwoord voor je bus. Mooi zo, dus en as koutu in een bus. Ik kan het zo. Ja. Dus if je rokosensi, en isabaki hier no, if de man weer mondkap, a regering o 3 op, ja, dat je moet zorgen dat je allemaal zako in die bus. Dan ben je aksamantak, if je luku, amano weer aan kabete, amatak meneer of mevrouw of kind, in werisani, want je kan kooi naar bus. Je kan kooi naar bus. Nee, nee, kooi naar bus. Dat is daar zeer sterk. En if je doet dat, altijd, de regering nog kan tegen. Nooit kan tegen dat je nog bus nummer rijdt. Maar de regering is shisa je doet. Juist. Je doet moeilijk tori in Europa mee. Nee. Dus ik kan horen dat de regering dat je meneer voor die sessie, maar in Europa mee. Dus wakti. Lek voor wij taki, siti. Dat als zo'n money dus te demande ongehoorzaam. Waka, tek man zonder mondkap, die dat hij nee ontsmet. Dat hij teka money dan sang dogo bij sitjangen. Nee toch. Je nog go bij sitjangen toch? Nee toch. Je sutengo in die broekzak toch? Ja toch. Dat je bij nyan toch? Maar je creëert sitje. Ja. En dat nog kan, God forbid. Dat nog kan. Dus nogmaals, chauffeur, je moet doen een voorbeeld. Want je hebt een bus, je hebt padape, je hebt scooter, van je takkie. Ja, ja, scooter. Je weet iemand kap toe, dan... Ik kan corrigeren, man. Alek, te jou also. Ja. Je weet dat gaan je hebt papa also, toch? Juist. En je tak do takkie na also. Dat heb je tak do takkie toe. Van je ook corrigeren, de pching, tegen pching, je mag tak do takkie. Heb je tak maar pa, wat doe jij? Juist. Chauffeur, je weet die kap, dat je kan corrigeren aan passagier. Mevrouw, meneer, je weet iets aan niet ook. Je hebt bepaalde man die weet het zo, maar je kan takken aan wat je weet. Maar als je nou weet, dan mag je zeggen niet. Ja, maar zij de niet weet. Dus dat is een probleem. En dat nog kan. En de regering, lukt net door dat. Want aan een privévoertuig, ja. BTG. Naar lijnbus. Ja, lijnbus toch. En de regering in Lucas en Nati, dat je nou dat stappen, want dat is een bronde van Sigi. Verspreiden de dappen. Nou, one de verspreider, de verspreider. Want is de na bus, want je terras man manga winti toch? Ja, dat is mijn haar eruit tappen. Ja. Dus dat de neef, dat ze dat koso je. Nee, klaar. Nee, klaar. Dus de sanati, de buschauffeur moest lukken toe. We hebben begrepen, nogmaals, we hebben begrepen, van het programma is we begrepen, dat als je ziet nog de, maar als je tackle den toor dat hij, tap den toor dat hij, de regering nou tegen, nooit tegen een bus nummer rijden. Want ik clean. Ja. Ik clean. Alles is oké. Dus allemaal de koin bus, maar toor dat hij, de man op afstand, de peres van de man is dong, alles zit hij, de regering nog kan tackle die. Want altijd de regering oluka toor dat hij. Het is wansani.
Jabi buscontroleurs toch. Dat ook toe. Dus desma dat hij moest go de moro efficiënt. Ja. Isabi toch. Isabi toch. Fugo if in naba middel no gos do taki ja middel no de mas mai dede. Nee, dan im go de chinso ge denki tak fo ukan ko improviseer voor zorgen dat we je beschermen. Ja. We go doen work na fasi. Uit je kantoor gaan. Ja. Ja. De man bij leer niet security toch. Je moet zichtbaar zijn. Ja. Ja, natuurlijk. Ja. Ja, want je bent controleur. Dus if je race aan een auto, zolang je niet is scoto je race. Maar op het moment is je een scoto. Je drop. Je drop. Natuurlijk. Dus de buscontroleur, de zichtbaar. Ja. Dat de buschauffeur zich hoor rekenen. En desma de go in de bus hoor rekenen. Dat controle de. Ja. Ja, dus je moet zichtbaar zijn. En je moet zichtbaar zijn, in dat geval die van buscontrole. Ja. Maar je moet maar leg de man ook uit de man ego in de fout. Ja, Dat die is man tak gaan denken. Want die zat wel een man, je weet dat al zo in de tijd, Ja. dat je basi de, amang si dat ama faya, maar amang de gelief. Allemaal de geliefd, Ik dus zei de weer dat, chauffeur moest lobbyen Ja. en zo. Je sabi toch dat als chauffeur gaat naar ministerie, Ja. controleur dat boem. Heel goed. Niks zwart. Nou, morgen zwak wang. Dan moet je zwart worden. Dus dat hij. Dus je hoeft niet geliefd te zijn. Nee. Maar je duur wordt ook naar boven. eer en geweten. Ja. En de sabt dat God bless you. Sasa neuroko. Assassin wordt. Je verstaat. Ja. Maar zeg gambo, dat moet afkonta patori, want nu is hij bepaalde processen. Ja. We afkonta patori dat hij. Umustaki. Omdat hij, het programma die zie, in de eerste plaats we tak prijs van de zande. Lek van de sande. Lek van de zande. Pripani. We taki van de zande, maar dan komt hij met een maratak, ja je tak san zomaar. Nee. We leggen uit prijs van de zande. Ja. Toch? En dan no zou taki de kan go verifiëren. Altijd die kan go. Altijd. Ja. Altijd. Mooi Altijd zo. die kan go. Ja. En je ziet dat de regering die zie, het doet het best, want de regering sinds Mago check, de man die zoen op schade, Ja. de man die prani. Oh, apropos, asan zei het taki. Bureau eenheid. Ekari, Ja. ekari taki, Ja. suma sabi, sma, nanga, COVID sani probleem, onderwatertory. Ja. Ik kan melden aan het bureau eenheid en dat je ik kom. Ja, dat me begrijp ook toe. Ja, Dus ja, regering, het doet sani. mooi zo. Ja, volk. Maar in Libië, meki doet ze, ja, eigenlijk, je investeert, of Ja. je siki, Ja. in de Marokko. De man in Libië, zo, de man dat ik kan melden aan, Ja. dat we kon lukken situatie, Mooi zo. dat financieel jepi, Ja. we tegen schade op, dat onka. Maar Gambo, omdat bepaalde man, we wakka straat, we arki de Ja, man, we jere toch. dat we taki jere no. Is dat met de tijd, we takasani, ba, in een programma die we takken toe. Ja, Taki, want 35 miljoen. a vorige regering. Beleni. En na bij leiding 2019. Ja. Dus niet zo Sa de lang. bodwanga money. Sare bo doanga moni. Takangami. Jere no. Afas wa de bo do, de bo Saramaka kanaal. De bo De krimen, bo bakkeren De mooi. man bo pomp gemaakt san de bo city. Alla de pomp gemaakt, pompen bo Na de elektron. 35 miljoen USD. Amerikaan dollar. Ja, na dala bunta, tranga dala tu. Maar we vragen hoe ze het af. Pamon dat go. Pa moni aferdam. Pene spauro ko de sare man do. Pede san de die de man bijpot. Poti. Ai pene de. Dus jij praat over achterstallig onderhoud. Ja. Dat Dus- de regering is ook toe. Dus in feite, a regering die bent daar. De man wordt ook lekker maag. Ja. Je nya fesi, ja, ook alibaterapisi. Dus dat die. Isabito. Ja. De man had erop zo op sabaka. Nee, en op boom. Ano bunga fout. Dus want bepaalde mij klagen, dat de regering, in tegendeel de regering die zegt, kom dat mijn begin lukken dat je no, die swaf doe. Dus Ja. eerst volgende contact, 3 jaar zo. Ja. Want de periode die zie dat alleen Ja, maar toch? ja. 3 jaar zo, dat alle deze moet in place. Alles aan moet zitten. Ja. Want Juist. dat principe sa. Bueno. Ik raad het, uno gote van 35 miljoen Amerikaan dollar, dan make a verdam, dan nog een pomp no kom. Nee. Next no kom. Dat is dong. Ai. Dat je gym feest. Dat mijn feest bij je boda. Ja, Terwijl me tana wan peresi. Dat te from met metro. die pomp no kom, next no kom. Nee. Ja, maar probleem. Want dan of ostrowe sungu. Dat hoor je toch, maar zeg, dus je moet ook afvissen, in precies afvissen, in precies Besturen wil zeggen vooruitzien. Sasa neuroko, niet anders. Bueno. Anders heb je een probleem. Ja. Ik raad het om, maar zeg. Dus dan moet dat verdammen. Ai boy, Dus dan want er bij maar samen spijt.
En dan zoeken voor herstel. Ja, toch, in pompu toch, hier is maar toch. Want hoe sabik batok, saramakai sungu. Eigenlijk alles is singu. Ja, maar a regering die is werken, dat mij met moeite. Is dat ala de atoso. Chisi steun toe. Ja. De man chisi steun. Ja. Acute steun. Ja. Regeringsraad beslist dat die, de man trekt wel money af. Ala de man is aan. Je begrijpt. Ja, dat me begreep, ja. Mooi zo. Maar ja, maar zeg gambo, abiji man dorobaga, aan afro. Je joko. Aman dorobaga. Zo is aan ko. Ja, wel, maar tak op tapu, asari. Alwel, na meneer tijd afgerond. Dat is. En daarom ik weet dat we waarschuwen desma toe. Dat ik de gehoorzaam, ik de archie. No waka fes grond tapu. Waka baka grond tapu. Ja. Want sang grond tapu abji, na dat ik kon je toe. Ja. Maar figo waka fes grond tapu. Want de man be karo man grond tapu toch. Oh ja? Ja, omdat man be waka fes grond tapu akolau. Oké. Dus voorzichtig. Ja, ja. Sap faya chari serefi. Isabi toch. En ete walezi. Pe a regering en mek moeite. Ja. Fuchara san na fasi. Fuchara economico pot baka tap rail tapu spoor fuka waka na fasi. Dat je serefi lever je eigen bijdrage sobuso. Trusi ani na grong. Pranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En dat je tranga dat je napek want jaja sarna uma of want jaja sarna man. Want alla de me waka strati en me mitis man apchi plastic saka. Na forban ta plantje. Ja, ja. 3 antrua. Aso de go. Dan miserefe moedig de aan de taki. Yama sargambo we archi sa je taki dus dat we mek moeite. Oké. En mi ook toe edu toe. We taki grantani. Te wantaralisi. Ja, maar zeg gambo, waftakanga senama baka. Usabi, alenge kong, no trowe do titap strati. Unyango sontu, froktu, drink voor watra. Dat is zorgen dat UNESCO, maar we baren odi te wantralis baka. We taki grantani. Te wantaralisi. Do denen baka. Sweet thing. Get up, stand